hartstikke leuk, interessant. Ik ben even bij film maken, film met de klas. West, nou, dat is die heel interessant. Mooie apparaatjes, huis dat ze worden voor. Flip, toestel, heel handig voor gebruik voor de band. En wel broekbaar in de was. Nou, dat was een beetje tof. Ik vind het een hele inspirerende dag en ik denk nou ik hier morgen squala en ik ga direct aan de slag. Nou, wij hebben interviews gehouden met de mensen hier die hier kwamen. En we hebben, ja, en dat gaan we nu zo meteen monteren. Ja. Wat hebben we nog meer gedaan? Ja, dat was het. Denk vragen beantwoord. Ja. Dan mag ik even gaan vertellen hoe ik het vond, deze workshop die ik gehad heb. Ik heb geluisterd naar het Secte TV. Dat vond ik wel heel erg leuk om te kijken wat kinderen zelf kunnen gaan filmen in de klas. Het idee van om een filmtoestel mee te gaan nemen voor bijvoorbeeld voor het weekend mee naar huis vond ik wel heel erg leuk. Dat was een idee. Ik merk met mijn kinderen die fotograferen dat ze dat ook heel erg leuk vinden om te doen. En het filmen lijkt me een hele leuke uitdaging. Aha, ja, wat vond ik nou het allerleukste wat hier te zien weer? Nou, want nou ga ik al in nog eens zien hoe ze met zo'n mooie apparatie werken. En dat lijkt het mij hartstikke interessant om te proberen zelfs. Maar goed, dat moeten we nog maar even afwachten en dat doen we dus in de komende maanden. Nou, ik heb nu al heel veel leuke dingen en denk van, ja, wat je gewoon kan gebruiken, wat je kunt gebruiken gewoon op school en met videocamera. Dus dat is een beetje mijn.